Waar is de zin in? Pizza. Pizza, ja, maar men bedoelt meer om iets te doen. Met een klaai of zo. Nee, nee. Marie. Liet ze door, Raak. Nee. Nee, Hilda. Nee, Hilda. Nee. Goedemorgen. Een nieuwe dag. Een nieuwe vlog. Wat voor dag hebben we, Joert? Zaak is een squallen. Voilà. Ja. En mem is mooi met Hilda. Yes. Een mem- en dochterdag. Ja, we zitten hier nou lekker even. En wat is toen in hier? Is toen mooi hier, Bonnie? Zullen we eens even in de spiegel? Let eens even zien hoe mooi is het best. Hilda die hier de spiegel ontdekt. Dat is wel grappig om te zien. Let eens even. Wat heeft toen in hier? Heeft de poezeerkes? Wauw. Wat mooi. Maar daar zit dus heel mooi voor de spiegel te doen. Als je... Ho, ben ik eens hinnen? Ho, ja, je zit er nog in. Hallo Hilda. Nou ja, het is echt een Hilda-dagje en wat huishoudelijke dingetjes. Wasken, vouwen en dat soort dingen. Maar lekker met Hilda allemaal horen. Waar is de zin in? Pizza. Pizza, ja, maar men bedoelt meer om iets te doen. Met een klaai of zo. Of kleurje. Nee, ijsje. Nee, we krijgen een pizza en een ijsje. Ierbijkers, heeft daar zin in? Ierbijkers, zullen we dat aan? Oh, fruit? Domme, fruit. Zullen we dat aan? Een bakje. Zaak het, ik ierbijkers maar een squallen heen. Ja, lekker. Maar waar maar de klaaien dan? Is dat ook leuk? Ja, maar de klaai? Zullen we dat aan doen dan? Wat zei ze, Leeuwen? Wat hier uit? Dan is wel even een vest, jongen. Ja, krijg je even een kliedervest, jongen. Dat kan wel. Ja, leven schat. Men kan net twee dingen tegelijk. Hoe is het er net meer op? Of was er hier wel net meer op? Zijn mem op daar? Mem het hier? Ja. Miauw. Is dat mooi? Ja. Nou, dat mem niet hier toch? Hap. Hap. Mijn varkje dan? Ja. En dit. Mama, papa. Wat maakt dan? Wat eet je eruit? Ja. Zo? Oh, er zit er niks meer. Hallo? Kapot. Wat er weer een bakje? Ja. Samen. Zo. Is het niet meer leuk? Hup. Wat een hartje van Maatje. Ja? Maatje er een hartje van. Let op. Komt-ie. Een hartje. Hier een blokje voor Maatje. Blokje. Tadaa. Wat is? Blokje. Mijn zoon was misschien nog zetten. Kom zo weg. Mooi gedaan? Wow. Mooi. Mensen zullen even opteren. Nou, maar ze shit. Al de kleur. Alles weer skin. Zijn we lekker naar boeten, meid? Best nog mooi klein. Ze is er hier wel in of ik vind. Wil je er hier nog in houden? Mama. Nee, maar wat heb maar in. Wil je toen mee nou? Als vier met mij. Zit hier ook volle mooie. Volle mooie. Hoppa. Dus met hem helpen? Zit hier de wat klein. Hier wel. Ja, een beetje verdelen overal. Daarin.
Ja, toch? Pas wel. Nee. Zie je, die maar bij de witte. Dan gaan we toch nog een beetje. Beetje. Deksel erop. Dat is ook prima. Wat was het springen? Prima. Op de trampoline? Ja. Wat een goed idee. Zullen we dat maar? Mee. Nee, met mij. Springen? Ja. Yes. 5 minutes later. Ja, zit al je wet erop, hè? Ja. Maar het eerst even droogwersen met me, hè? Doe maar mee. Ja, dan gaan we aans dat het droog is, gaan we springen, oké? Nee. Wel grappig, ik er steeds meer dingen uitlezen. Ze vond wel even vervelend, maar nou ja, ik zei hier zwiert en dan had ze even zien. Ja, hier zwiert. Nou, ik zei, dan gaan we eerst even naar de beestjes dwan. De beestjes dwan, hè? Meisje. Ja, en beestjes dwan en ze aan en zien het dan droog is. Dan gaan we dan even springen. Oké, mem. Ballen. Shit, die knietje er net in. Ja, maar een knietje. Smiet er maar heen. Als met mij wegvangen. Knietje? Ja. Smiet er maar in. Knietje. Vla. Oh, net eruit. Smiet de ballen maar even erin. Hey. Oh. Zo. Ballen. Hebben die. Lekker eten. Lekker eten. Lekker eten. Je won het zo goed met hekje, wel. Hek het wat. Het hek het wat. Maar dan een beetje heer. Was het begeitje het heer? Ja. Tja. Was het de krientjes? Ja, nee, krientjes ken ik nog wat heer. Ja, smiet er maar in. Maar zit alsjeblieft. Nou, dan had ik wel gedaan voor jou, denk je net? Dat mem de geitjes. Die is voor de pietjes, die mag je wel staan. Dan haal je die pietjes aan wel op. Let die maar staan. Zet die maar op de groen, die is voor de pietjes. Hallo? Net aan. Marie. Hilda Mare. Liet ze door, ik. Wat de pietjes daar nog eten? Kent het net? Is het dan het fine? Doe maar in het bakje. Nou, dat is mijn bakje. Kijk, zwem de geit naar hier. Ja. Nou, feestmaal. Lekkere groenten, bloemkool en bladjes. Mooie groene rijst, Hildo. Oh, liet ze hakken. Liet ze door. Zo. Hildo. Jongen. Nou, vinden ze het even. Maak ze maar even een beetje erbij. Zo. Nou, maar zet je maar van de groen oppikken. Doe best een door. Let's stand. Nee. Nee, Hilda. Nee. Wat was er mij dan? Vallen. Maar ze net op een groen smitten. Zet maar gewoon deel. Dan vinden ze het wel. Ze kunnen pietjes in het finer. Dan kunnen ze het eten. Is dat schande? Zet maar deel. Kom eens aan, ze wel. Hallo? Nee. Jere, zo, klaar. Kom, nee. Genoeg. Nee. Ja, dat was stappen, ja, maar dan ben je op boeventoer, hé. Kom, hier. Beestje, ben klaar, hé. Maar ze hebben recht zitten hier. Komt naar achteren. Komt een beetje naar achteren. Ze is net recht. Zo, een beetje zo. Zo, was ze is net lekker. Zo. Ja. Zijn een stuk doetje in de beestjes? Doe beestjes. Ontmoen. Kom on. Beestjes. Jan is ontmenen, hè, Bomme Jan? Menen. Alles weer netjes. Ze hebben dood, Bomme Jan. We zijn veel het Famke haar trampoline droeg is. Ja. Ja. Was dat in die? Ja. Ja? Hé, vetje. Hé, skat. Dan kun je wel even springen, meid. Zullen we dat doen? Beestje. Vetjes, hè?
Naast even zien. Kun je hier mooi springen, jongens? Uw trampoline is wit, maar dit is wel droog, hé. Nee. Jawel. Nee, goed. Nee, die is net goed. Nee, die is wit, hè? Dit is droog, yes! Kun je dan nog springen, meid? Joepie! Vetje, wil even zien hoe goed is te springen kist. Hey, kom eens, Vetje. Hey, schat. Hey, gouden hondje. Dit is zo'n poppist, hoor. Du bist zo'n poppie, hè? Vetje is al leef, hè? Ja. Vetje binnen. Zie, wil je een beetje zien? Hallo, Hilda, Suiter. Hallo. Oh. Zegjes. Mooi, hè? Trampoline is altijd goed. Oh. Ronde nog wel een beetje weer? Nee. Wat doet Vetje? Zit hij eronder? Vetje, wat doe je? Vetje. Kijk een Vetje, aanspringst op zijn rij. Waar we net aan. Vetje. Vetje, maar zien hoe goed Hilda springen kan. Laat maar zien. Laat maar zo'n Vetje zien hoe goed is te springen. Net eruit vallen, hè? Op het trampoline, ja. Hier zit dan. Knap, hè, Vetje? Hé, hoe doet Vetjes, hè? Ja, een beetje zo'n bekje, zo. Ja, zo'n bekje het Vetje, hè? Ze dat hem altijd, nee. Wat? Zit er een god zien? Koekoek. Daar heb ik een god zien. Koekoek. Ah, ik heb hem die mooi zien. Wat die dicht? Ja. Nou weer nou. Wel beter maar die. Maar Vetje wil je niet centjes zitten. Lekker warm. Wat riepen? Zo. Zo. Hallo. Zullen we er weer uit? Ja. Oké, gaan we even lezen? Ja? Tonke? Zullen we even zien? Wat voor een mooi verhaal dat er wel iets kennen? Wat hebben we hier voor een boekje? Waar staat hierop? Bij dit? Tonke? Dat is een Ronke. En Jan en Joe. Wat is dit? Bal. Een bal. Zullen we zien wat voor een mooi verhaaltje erin staan? Zullen we die zien? Een boord in de tuin. Tonke is bij Jan en Joe. Er staat wat geks in de tuin. Een boord met letters erop. Wat staat er, Jan en Joe? Vreeg Tonke. Er staat te keep, zei Jan en Joe. U zei de mem, verkeep je uw hoes? Tonke begreep het net zo goed. Verkeep je? Maar waar moet je hem dan ween? Wie verhuis je naar je nieuwe huis, vertelt Jan en Joe. Met een grote tuin en een garage. En een sleepkamer van mij en een van mijn broerke. Er is echt een zwembad. Tonke is er stil van. Is dat nieuwe huis 4? Vreegt er. Ken ik dan nog wel mij die potje? Jan en Joe pakt Tonke zijn hand. Ik hoef mijn vriendje net te missen, laat ze. Het nieuwe huis stiert bij het boterstuntje en dat is heel dichtbij. Tonke wil echt wel zo'n splinter nieuw huis met een zwembad in de tuin. Ik moet echt zo'n boord gaan, betinkt er. Dan krijgen we echt een nieuw huis. Jan en Joe wil hem wel helpen. Ze helpt een stuk karton, verven en kwast uit het hok. Tonke verft de letters kreesnij. Ze zetten het boord bij Tonke op een stoelen. Er komt een man met een hondje aan. Woef, woef. Hij blijft staan en leest Hoes te keep. Jongen, dit is een prachtig hoes, zei er. Kist je vast lekker sliepen, Tonke? Hoe zucht een kerke eruit? Tonke vertelt van zijn bedje en van de kast met botersgoed. Dit is een mooi huis van mijn hoen, zei de man. Tonke denkt aan Ronke en aan het plakje van Ronke zijn koor. Je krijgt het een beetje benauwd. Ik wil je naar je huis, zei de gauw. Dit huis is net een keep. Haha, dat dacht ik al, zei de man. Gauw stampen Jan en Joe en Tonke het boord in een container. Cornelia komt om de hoeken van het huis. Wat doe je hem? Vreegt ze. Oh, net, zei Tonke. Jan en Joe kregen het een nieuw huis. Wie hoor ik je een nieuw huis nou?
Ik vind uw hoes het mooiste van de hele wereld. Tomke won het zijn hoesverkeerpje, hè? Nee, die wordt zijn eigen hoes gebleven, man. Zo, hier is Cornelia, Jana Joe, Romke en Tomke. Ja. Op een bedje. Dat was het. Zullen we zaken ophellen? Ja? Zaken die... Schoentjes, oh ja, dat mag al. Ja, zet je de schoentjes maar op. Wie met de zaak even ophellen, die boat het met Ties. Ties is bij de BSO, maar nou, die mag je dus eigenlijk boaters gaan. Dus daar keur je wel lekker in, Hilda en ik. Lekker warm het, Hilda. Het is een lekker koekje. En hoe is de klompen zo graag aan, hè? Klompen aan, hè? Cool, man. Waar hel je op? Nee, waar hel je op? Zaken. Zaken op hel je, hè? Hoe wie het bij de BSO? Leuk. Leuk boaten met Ties? Wie er een prutte bandjes? Ja? Ga ik voetballen? Nee. Wat gaan we dan doen? Wat zei je? Oh, echt? Ja. Oh, dat is wel cool. En we hebben lekker. Ah, mooi man. Nou, we beginnen op de hoes, En joh. toen kregen we, omdat Adel hier kregen we dus fruit en crackers. Ga je dat krijgen? Ja? Oh, wat leuk, joh. Dus weer wel gezellig. Als het bij de BSO is, best dan krijg je het eigenlijk altijd. Oh, wat leuk, man. Zullen we gaan naar huis? Maar die zijn echt lekker crackers. Die zijn heel hut. Ja? En die vinden lekker. Oh, nou, maar mij weten welke tot binnen. Dat ben Brune. Ah. Brune met hele grote gaten erin. Brune met hele grote gaten erin. Oké, opslaan. Bentjes lekker in het chill. Ik zal wat eten, meidje. Ik ga het lekker een dag thuis van alles wat dingen. Lekker met Eildau boaten. En ik leeuw het wel even voor Ik zal eten, meidje. Dan jongen de voetjes omheen. Of misschien stiekem ben ik wel even in de onbouw bezig. Even zien hoe het komt met de jeugd. Ik zou zeggen, voest nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauw tonk omheen. En via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. Op, dank je. Op meidje het vlog.